Het was altijd mijn droom om professioneel windsurfer te worden. Ik ben Bob van den Burgt, 22 jaar oud en mijn eerste wedstrijdseizoen als fulltime prof was een super vet jaar, leerzaam jaar. En het heeft me doen beseffen dat dit is wat ik nog heel lang wil gaan doen. Ja, super fijn om volledig op het windsurfen te kunnen focussen. Hiervoor heb ik 3 jaar lang bedrijfskunde gestudeerd aan de VU in Amsterdam. Het was wel te combineren, maar het was altijd net lastig. Stel, ik wilde een trainingsstage naar Tenerife doen, was het altijd toestemming vragen hier en daar. Uiteindelijk kwam het altijd wel goed, maar het was een heleboel hassel erbij. Focus is altijd belangrijk, dus ik ben blij dat dat nu kan. Mijn bus is super belangrijk voor mij. Ik heb hem denk ik nu iets langer dan een jaar geleden gekocht. Daarvoor moest ik altijd de auto van mijn vader lenen met een aanhangwagentje waar alle spullen in gingen. Nu stap ik lekker in. Kan ik ook even naar Italië rijden als ik dat wil. Stel het waait niet in Nederland. Ik ben laatst naar Duitsland geweest om het nodige te trainen. Dus de vrijheid die het biedt is gewoon super. Ja, we zijn aan het Gardameer. Ik denk dat ik hier nu zo'n 3 jaar kom. Als ik het zou moeten ranken, ik denk mijn 3e huis. Ik ben natuurlijk veel thuis in Nederland, maar ook veel in Tenerife in de winter. En daarna kom ik eigenlijk uit op Garda. Super mooie spot waar we eigenlijk 2 keer per dag het water op kunnen. Alles is dichtbij. Bij de spots waar we het water op gaan is dichtbij. De sportschool is dichtbij. Normaliter hebben we zon en wind, dus perfecte trainingslocatie. Het mooie aan windsurfen is eigenlijk dat zodra je voor het eerst windsurft, je direct de verbetering voelt. Dus je krijgt net wat meer controle, je gaat iets harder. En dat blijft gebeuren eigenlijk naarmate je beter wordt. Dus je klimt eigenlijk omhoog naar die top, maar die top ja, die bereik je eigenlijk nooit. Maar daardoor is die klim altijd wel gewoon super vet. Het is voor mij belangrijk om zoveel mogelijk op het water te staan om beter te worden. Steeds harder te gaan, beter te grijpen, beter te starten. Meer over mijn materiaal te leren, meer over het racen te leren. En daarom is het dus heel belangrijk om uren te maken, om zelf beter te worden. Kennis te vergaren over de sport en over de kneepjes van het vak. De elementen, het klinkt altijd heel catchy, maar het is wel zo natuurlijk. Dus de adrenaline die je krijgt. De snelheid om over het water te vliegen, ook de kans om ieder moment in het water te vliegen. Dus er is altijd adrenaline en dat is gewoon super vet. Then we've got the S2 Maui sails of Van den Burgt. Could he get into the semi-finals? This would be a big result. He's got Mercer behind him. Mijn absolute hoogtepunt was Fuerteventura. In Fuerteventura is het voor het eerst gelukt om top 16 te behalen. And 4th place is up for grabs. Dus dat was super gaaf. It's going to be Van den Burgt. He's going to get it. Well done. That might be his first semi-finals for Bob. Het is heel zeldzaam dat het 7 dagen per week waait. Dus meestal plant moeder natuur de rustdagen voor mij in op het water. En daarnaast ben ik veel in de sportschool. Waar slalom windsurfers moeten zwaar zijn. Dus ik doe eigenlijk een soort van combinatie bodybuild training / core, stabiliteit, kracht. Om zwaarder te worden, maar ook functioneel natuurlijk. En daarnaast doe ik 3 keer per week een cardio sessie. Om ook gewoon fit te blijven. En daarnaast doe ik een stukje mobiliteit. Omdat het windsurfen redelijk statisch is op het rechte stuk. Dus dan is het goed om jezelf weer wat losser te maken. Ik had een aantal doelen opgesteld. En dat was voor de PWA top 25. Op het moment sta ik op de 25e plek. Met nog 1 stop te gaan in Japan. Daar ga ik helaas niet naartoe vanwege budget. Maar in het windsurfen is het zo dat we bepaalde evenementen kunnen discarden. Dus 1 race, 1 evenement kan je wegstrepen. Dat is dan het slechtste resultaat. Nou, in Japan zal ik automatisch op de laatste plek komen, omdat ik niet meedoe. Dus die strepen we dan weg. En met een beetje geluk blijven we dan nog op de 25e plek staan. Het wedstrijdseizoen heb ik afgesloten in Nederland op de Brouwersdam met Nederlandse kampioenschappen slalom. Bij de PWA zie je
vaker een selecter groepje. Dus dan ligt de gemiddelde leeftijd wat hoger, dus dan ben ik altijd de jonkie. NK is natuurlijk wat laagdrempeliger, daar kan iedereen makkelijker naartoe komen. Dus het is leuk om daar ook leeftijdsgenoten, om het even zo te noemen, om die te zien en om daar op het strand lekker praatje mee te maken en de races te bespreken en gewoon een goede tijd te hebben. Het doel was een podiumpositie. Uiteindelijk ben ik tweede geworden. Daar ben ik zeker tevreden mee. De eerste positie was nog net te ver weg, maar daar gaan we zeker volgend jaar voor. Partners en sponsoren zijn cruciaal voor mij. We hadden het net over focus, dus dat ik me op één ding kan focussen. En die sponsoren en partners die maken dat mogelijk. Dat ik kan focussen op het windsurfen en het trainen. En die zorgen er simpel gezegd voor dat ik niet nog een baan naast het windsurfen hoef te nemen. En dat ik niet hoef te focussen op een deadline na een zware trainingsdag of voor een World Cup. Dat is allemaal niet optimaal. Dus de support van partners en sponsoren is super waardevol en ik kan niet zonder. Een doel voor komend seizoen. Ik hou er altijd van om echt gerichte doelen te stellen en om die dan ook te halen. Dus ik zou wel kunnen zeggen dat ik volgend jaar wereldkampioen word, maar dat is dan allemaal net te onrealistisch. Maar als ik het nu zou moeten zeggen, zou ik gaan voor een top 15 plek in de PWA. En bij het NK, we zijn nu tweede, dus dan is eigenlijk het enige doel wat ik kan stellen is Nederlands kampioen. De stip op de horizon, dat is natuurlijk, denk voor bijna iedere sporter wereldkampioen. Dus dat is het ook voor mij. Dus daar werken we hard voor iedere dag. Uitknijpen. Ik denk dat als je er niet van overtuigd bent dat je dat gaat halen, dat je je tijd redelijk verspilt. Maar ik ben er zeker van overtuigd dat als ik hard werk, stapje voor stapje, dat het dan zeker een keer gaat komen. Dit jaar heeft me doen realiseren dat dit echt iets is wat ik nog heel lang wil gaan doen. We gaan zien hoe ver ik het kan schoppen.